In het verleden hebben wij dat als eigen order maar zelf gedaan hè, met de Green Pirates Chapter. Maar dit jaar hebben de Nomad Tribes en de Island Bikers, die hebben ook een onderdeel, hebben ze van ons overgenomen. Zo gaan de Nomad Tribes op de zaterdag een gathering organiseren bij Trasmontagna. Dat is een groot terrein waar mensen genoeg social distance kunnen houden, zeg maar toch gezellig bij elkaar zijn, maar dan een beetje op afstand. Daar komen bands spelen, daar is criollo eten, daar is van alles te doen. Dat is op de zaterdag. Nou, op de maandag, dan is de echte rally. Nou, wat gaat er gebeuren? 's Morgens starten we bij Jasmine Garden. Daar is een ontbijt voor alle deelnemers. En vanuit daar gaan we dus een route rijden over het eiland heen. Aan het einde daarvan zal er een lunch verzorgd worden door Fernand Martijn. Die gaat dus ook criollo eten daar aanbieden. Iedere deelnemer die zich inschrijft bij ons, dat kan op de vrijdag daarvoor tussen 6 en 8. Dat zal ook wel een beetje uitlaten tot iets later, want we zijn op vrijdagavond als clubhuis sowieso open. Hier bij Renthoven in het centrum. Zo'n package kost $45. Daarvoor krijg je een t-shirt, daar krijg je een lunch voor. Daar krijg je een middageten voor, daar krijg je een pin voor, consumptiebonnen. Dus te veel om op te noemen eigenlijk. Dus dat zijn heel veel dingen die daar gebeuren. Is er hier op het terrein van Renthoven een bikewash. Daar zullen de Island Bikers zullen daar soep gaan verkopen. Verschillende soepen, het soepfestival. Dus we hebben een avondrit, een sunsetrit, we hebben de grote tour zelf. Maar wat belangrijk is, omdat het best een groot evenement is waar veel kosten aan verbonden zijn en ook heel veel werk. Want we hebben containers die komen uit Curaçao, uit Aruba met motoren van verschillende clubs. Eigen Order organiseert dat wel, dat transport zeg maar. Maar eigenlijk alle clubs zitten in die containers zeg maar. Dus Eigen Order heeft zeg maar zijn nek daarvoor uitgestoken, die heeft daar geld in gestoken. Die heeft geld ingestoken om t-shirts te maken. Dus het is fijn als mensen die deelnemen ook gewoon daaraan meebetalen. Want anders is zo'n evenement niet mogelijk. En als we dat volgend jaar weer willen doen, ik weet dat er heel veel motorliefhebbers zijn op het eiland. Dat kan alleen maar doen als ze samenwerken. Nou, social distance is heel belangrijk voor ons. Dat hebben we ook aangegeven bij de aanvraag van de vergunning. Want er zijn allemaal vergunningen natuurlijk gewoon voor verleend. We hebben een EHBO hebben wij op de verschillende dagen. Die staat natuurlijk daarin opgenomen. Maar ook het evenement bij de Nomad Tribes op de zaterdag. Het is op een groot veld. Dus daar kan je de social distance daarbij houden. Daar zullen hand sanitizers staan. Bij de entree van het Nomad Tribe Festival krijgen de deelnemers een mondkapje voor de deelnemers. Dus het is een mondkapje met het logootje van de Nomad Tribes en de Eigen Order dan de support. Dus zo is wel rekening mee gehouden. En zover we daar rekening mee kunnen houden, doen we dat natuurlijk. En we snappen dat mensen misschien zorgen baat als zo'n evenement georganiseerd wordt, dat daar geen rekening mee gehouden wordt. Maar dan wordt het wel. Mensen die willen inschrijven, kunnen ze vanaf nu doen of meer informatie krijgen? Waar kunnen ze dit vinden? Nou, ze kunnen in ieder geval op Facebook, hebben we het al een paar keer voorbij laten gaan, het programma. Er zal nog een programmaatje opgehangen worden bij Van de Twil en bij de Warehouse en alle bekende punten waar je dat kan vinden, zeg maar. En willen mensen meer informatie hebben? Wij zijn op vrijdagavond sowieso open hier. Vanaf 1:00 of 8:00 's avonds zijn hier mensen aanwezig die ze daarover te woord kunnen staan. En dan zouden ze zich ook wel eventueel in kunnen schrijven. Dan kunnen we dat op de lijst zetten. Wij zijn nog niet zo heel goed met de ICT en dingen om die website bij te houden dat je online kan opgeven. Er zullen ook optredens zijn van een artiest uit Aruba, Ellen Rockney. Die komt voor ons optreden hier zeg maar, op het Renthoven terrein. Nou ja, ik wil iedereen uitnodigen die gek is op motorrijden. Of je bent 16, 17 en je hebt een scooter en je wil graag achteraan rijden of met je quad of whatever of met je trike. Iedereen is van harte welkom. Schrijf je in, want daardoor kunnen we dit soort evenementen mogelijk maken. Ja, ieder jaar proberen we natuurlijk een eiland te bezoeken. Dus hetzelfde als nu jongens en meiden komen van Curaçao en Aruba. En Suriname en uit Amerika komen ook 2 brothers van onze club komen. Proberen wij dus het komende jaar ook weer de andere kant op te gaan. Dus het is één groot feest van brotherhood en samen leuke dingen doen.